Hey, wat tof dat je kijkt naar weer een nieuwe video. Een keer wat anders. Mijn kanaal is echt all over the place. Verschillende soorten content. Maar ik wil wel graag video's blijven maken, dus vandaar deze video. Op Instagram kwam ik ergens een keer een reel tegen van een videograaf die eigenlijk zijn belichting afstelde op buiten en zo binnen probeert bij te lichten. Dat heb ik hier ook gedaan. Ik merk wel dat mijn lamp niet helemaal de gewenste output heeft. Dat zou eigenlijk nog iets meer moeten zijn, maar ik hoop dat we hem al om een plaatje hebben gemaakt. In deze video wil ik het eigenlijk over totaal iets anders hebben en dat is eigenlijk de opkomst van kunstmatige intelligentie, AI zoals we het ook wel noemen. En recentelijk kwam ik een video tegen over de Google Keynote die een tijdje geleden was en de nieuwe ontwikkelingen die daarin voorbij kwamen en heel veel focus daarin lag op AI. En ja, ik heb altijd een beetje een haat-liefde verhouding met het hele AI gebeuren. Ik gebruik het zelf ook, ChatGPT voor mijn werk of snelle taken oplossen. Ik ben docent en ik doe nogal wat softwareontwikkeling en dan is AI toch heel snel om even een stuk code te kunnen genereren om bepaalde dingen snel op te lossen. Dan is het echt gewoon top. En ook gewoon in mijn video's, de spraaksporen of de stemsporen gooi ik vaak nog wel door een toeltje heen om het geluid gewoon net even iets beter te maken. Dus in die zin gebruik ik ook zeker de tools die AI te bieden heeft. En aan de andere kant voelt het een beetje alsof we in een internetbubbel zitten van vroeger. Die heb ik natuurlijk niet helemaal bewust meegemaakt. Maar tegenwoordig moet overal AI in zitten en alles wordt maar gepromoot met AI. Hè? Als er een nieuw product op de markt komt, is het AI-powered en dat soort dingen. En dat vind ik op zich wel jammer. Allereerst merk ik ook gewoon dat ChatGPT zeker niet accuraat is. De code die ik daarmee genereer moet ik heel vaak debuggen en fouten uithalen. En met sommige vragen komt hij ook echt met totale onzin aan zitten waarvan ik denk, waar haal je dit vandaan? En dan merk je gewoon dat AI gewoon echt niet perfect is. En waar ik dan misschien nog wel de meest moeite mee heb, en dat zag ik ook in die Google Keynote, is dat bijvoorbeeld Gmail kan straks jouw manier van schrijven, kan die op getraind worden. En dat kun je gebruiken om e-mails te schrijven. Volgens mij werd er ook een voorbeeld gebruikt van een e-mail die werd geschreven naar een vriend en nog even door die AI-tool werd gehaald om zo een verhaal van te maken. Terwijl ik denk van ja, maar ik hou graag van een authentieke e-mail die van mijn vrienden komt waar ik hunzelf in herken, de manier van hoe ze zijn en hoe ze schrijven. Now imagine if those responses could sound like you. That's the idea behind personalized smart replies. Let's say my friend wrote to me looking for advice. He's taking a road trip to Utah, and he remembers I did this trip before. Now, if I'm being honest, I would probably reply something short and unhelpful. Sorry, Felix. Gemini matches my typical greetings from past emails, captures my tone, style, and favorite word choices, and then it automatically generates a reply. I love how it included details like keeping driving time under 5 hours per day, and it uses my favorite adjective, exciting. En ja, dan merk ik toch wel dat ik een beetje, bang is een groot woord, maar angst heb voor alles wat het leven zo mooi maakt, dat wij als mensen maken, wordt toch steeds meer uit het leven gehaald. Dat e-mails die ik lees zijn al door ChatGPT gegenereerd en daar merk ik gewoon van ja, dit is niet de persoon die aan de andere kant zit. En dat vind ik op zich best wel jammer. En ik zag ook een video over die door AI werd gegenereerd over een beurs. Een autobeurs die ik niet eens bestond, dat daar mensen werden geïnterviewd en dat zag er gewoon ontzettend echt uit. Welcome to a non-existent car show. Let's see some opinions. I mean, man, the acceleration is crazy. You look far, step on the pedal, and you are there. En dan denk ik altijd van, hoe kunnen we straks het echte van het neppe nog onderscheiden? Hè? Wat is nog authentiek? En dat is wel een beetje waar ik voor vrees van. Verlies er niet het authentieke wat ons mens maakt door dit allemaal te vervangen door AI-tools.
En ja, dat is eigenlijk mijn grootste zorg. Wij zijn als mensen tot zoveel in staat. Of je nou videograaf, fotograaf of... Hé, je staat een beetje in mijn beeld, vriend. Ik kan heel erg genieten als een videograaf, een fotograaf of een artiest gewoon prachtige dingen maakt. En daar kan ik van genieten, omdat je weet dat daar liefde, energie en tijd in zit. En dat is natuurlijk alles wat de AI niet heeft. Dat waar we als mensen, de menselijke factor wordt er gewoon uitgehaald. En waarbij dan het authentieke, het trots kunnen zijn op iets wat je zelf hebt gemaakt. Hetzelfde als ik nu deze setup bouw, dan ben ik daar trots op. Dan ben ik blij dat ik zoiets kan. En ja, dat is wel mijn vrees. Dat we gewoon de verbinding met elkaar gaan verliezen. Dat de authenticiteit van de wereld eigenlijk gewoon, wat ons mens maakt, dat het er gewoon straks veel minder is. En daarom ook echt dat we daarop blijven inzetten. Dat we gewoon zelf dingen blijven maken en dat we ook van dat soort dingen genieten. Dat we tot mensen in staat zijn eigenlijk. En dat we vooral de verbinding met elkaar blijven behouden en niet allemaal maar ChatGPT en andere LLM teksten naar elkaar blijven sturen. Maar dat we echt gewoon laten zien wie we zijn en dat we daar ook gewoon als mens trots op mogen zijn. Dus een keer een hele andere video dan normaal. Ik ben heel erg benieuwd wat jij van de ontwikkeling van AI vindt. Vond je dit een leuke video? Laat even een duimpje achter. Vergeet niet te abonneren. En zoals ik al zei, mijn kanaal is all over the place. Maar ik hoop wel dat je hier gewoon gezellig bij me blijft. En dan check ik je later. Vriend. Ga je even aan de kant?